Hallo guys, daar ben ik dan, met de start van mijn Avatar-serie. Eindelijk. Op het moment dat deze game uitkwam, paste die echt niet in mijn schema. En ik heb veel mensen er ook over gehoord. Dan, wanneer ga je starten? Dan, ga je hem nog spelen? Wanneer start hij? Kom op, Dan! En dit is het moment, hij start dan eindelijk. Ik heb in de afgelopen weken redelijk wat opgenomen. En nu start de serie dan eindelijk op YouTube. Alleen al de beelden op de achtergrond geven aan hoe kwalitatief hoog deze game gaat zijn. Ik heb eigenlijk door het redelijk wat op te zoeken in de afgelopen tijd over de game gezien dat de game echt bizar goed blijkt te zijn. Ik heb reuze veel zin in, ik hoop jullie ook. Hier is de start van Avatar Frontiers of Pandora. Good morning. Let's review the ambassador program. When the RDA discovered Pandora... You can't discover something that was there all along. Harry, when we say discovered, we mean it was the first time humans came here. When we arrived, we realized that this was an opportunity to create beneficial relationships with the indigenous peoples. We created avatars like mine to help create relationships with the Na'vi. Graduate, it'll be your job as ambassadors to reach out to the Na'vi clans and to help us to create those alliances. Can anyone tell me how that can be done? The RDA can share their medicines, technologies, and knowledge. That's absolutely correct, Taylor. Director Mercer. We have been going over TAP's mission as you requested. Why would Na'vi want to have alliances with you? Alma. You have no idea what life is like out there, Ahari. It's savage. We found you as children after your clan abandoned you. We have given you a future. A purpose. Our clan would never have abandoned us. Built up on its land. Langfunke, down! I allowed you to keep that dirty trinket under the condition it remained in your bunk. Hand it over. It was our mother's. It's not a dirty trinket. You don't even know what a Songkhor is. Ahari? It's just a broken string. I know this is difficult for you, but you have to accept that your mother abandoned you. Liar! You all know the rules. No physical contact. No dinner for any of you. Director Mercer, sir! Manor? Manor, tetense. Aungangahu, tam. Satwe lunit solani moon. Satona for aungat kamalunge. You're supposed to be speaking English on base. When you cry out at night, Taylan, you cry out in Na'vi! Why do you always take Mercer's side? Director Mercer saved us! Taylan, they took us from our families. We are saplings cut from our roots. We may not remember where we're from. But we can still grow, out there, on Pandora. I can't even remember the words of our clan's songs anymore. We can sing them, even without words.
can't let them strip the Nut V out of us. We have to do something before it's too late. We are stronger than them now. I felt it in the classroom with the Mercer. We can end this tonight. I have an idea. Auna kana kelku. Good job, Daylan. Now we have to hurry. We only have a few minutes breathing the air before we're going to need masks. We found them. I'm very disappointed in you. We have given you this privileged life, and you want to throw it all away. We don't want your privileged life. We belong out there! No, you belong to us! You cannot fathom how much we have invested in you. We saved you, gave you a home, an identity. We already had an identity. We are not me! No! You are what I made you! We may not remember the words, but we can still sing the songs of our people. Stop singing. I said shut up! Stop singing! We are going home. Aunga kenne kelku. I'm warning you, Harry. Not another step! Sao matela. Wengiva na kelku. Stop right there! What did you do? Holy shit, wat begint deze game heftig. Inmiddels 8 jaar later, de game start ook door een prachtig verhaal te vertellen. Direct, je zit er meteen in. So today we will continue our talk about Earth economics and the laws of supply and demand. Why do we have to use human weapons? Nor? We've been over this. Pandora is a very dangerous place. But we've hardly seen Pandora. How do we know what we're protecting ourselves against? Cortez, I need to talk to you over here, now. Look, orders have come down from Hell's Gate. We are being evacuated from Pandora. I need you to grab your stuff before the panic starts. What? Kijk ook hoe groot ze zijn. We have lost Pandora. Some avatar driver named Jake Sully went full native, turned the Na'vi on us. That's why you can't trust any of them. I need you to get your stuff together and get back in your old damn body now. Puppet show is over. Okay, everyone, collect your things. Hey, Cortez, I will handle this. You need to go. You know what to do. You know what to do? What? What? Follow me, quickly! We've got this one chance! Come on! Holy shit, die zijn knettergek. Wat gebeurt hier allemaal? Get in. What are you doing? You'll be safe here. Is Mercer leaving us? We are no longer of use to him. No, I won't believe it! Hurry, you need to hide! Let us go. We can take them. We can escape to Pandora. There are soldiers everywhere. You won't make a single step. This is our chance to be free. This is your only chance to survive. What about you? You're just gonna go to sleep for a little while.
It won't be long, okay? En wat een ziek moment om ook de character customization, jouw eigen character creation, te creëren. Te starten. Ik moet zeggen, ik zat er meteen middenin. What the fuck, hé? Phew, oké. We hebben verschillende soorten gezichten. Uiteraard sta ik weer meteen zonder kleding aan. Denzel, doe eens even normaal. Ik moet in ieder geval even gaan. Ik ga wel voor een... You helped me before. You helped me before. You helped me before. You helped me before. I'll help... You helped me before. I'll help you now. Stay where you're needed. Heel veel skin types. Ik ga even proberen een toffe character te maken. En dan zien jullie mij zo terug. Alright, dit is hem geworden, guys. Ik heb goed lang haar. Ik heb de oren aangepast. Ik heb het patroontje op zijn gezicht aangepast. Ik heb de huidskleur aangepast. Ik heb de oogkleur aangepast. Zijn postuur en zijn stem. En de kleine details die in een soort van witte gezichtsverf of kristalletjes. Of misschien, I don't know. Avatar moedervlekken. Die zitten nu op zijn huid verspreid. Dat zie je dus ook op zijn chest en in zijn nek. Dit is in totaal nu hoe we eruit zien. Dit is het begin van mijn character, het begin van mijn game. Ik geloof dat we zelfs sterker, groter en gespierder worden hoe meer onze power en gear rank stijgt. In ieder geval, dit is onze character. Let's fucking go. Hier start ons avontuur. You made it. I thought I lost you. All of you. What's going on? What happened? Been asleep for a while. A long, long while. Well, Natikame. Must you prodded them like this? If they can walk, they can walk. The rest we have to leave. But the RDA left, didn't they? And you left us here. The Sky People have returned, Sarentu. Sarentu. No one has ever called me that. That is your clan. And a mighty one at that. You thought you were lost to this world, but this Dreamwalker thought to lock you up in a box instead. I'll explain when we get back. But for now, you take it easy. Your body's still waking up. Maar je ziet ook gewoon dat zij ook een uniek gezichtspatroon heeft. Uniek kapsel, unieke ogen. Dus ondanks dat ze allemaal blauw zijn en fucking groot, ze zijn wel degelijk uniek. En wat me eigenlijk direct opvalt... Did everyone make it? I'm here. Nora and Talan too. Is dat we een eigen stem hebben? Dat is zo fijn. Kijk, zie je die lampjes? Ze lichten op. Kijk hoe groot ze zijn vergeleken mensen, maat. We're all getting out. Together. Dit zijn onze eerste stappen in Avatar. We hebben inderdaad eten nodig, want ik zie dat mijn heldbalk onderin niet helemaal top meer is. Ik heb mijn field of view aangepast. Ik heb mijn performance aangepast, zodat hij naar 60 fps gaat in plaats van quality. Ik heb wat andere kwaliteitsopties aangepast in de zin van wat ik fijn vind. Het is eerder toegankelijkheidsaanpassingen dan daadwerkelijk dat het echt iets groots wordt. Jezus, we zijn echt groot, man. Het valt meteen op. Het is gewoon een Ubisoft game met een field of view slider. Ik weet niet wat er is gebeurd, maar zijn we dan nu echt in de next gen era aanbeland? Kijk hoe groot we zijn, maat. Dat is zo wennen. Hoppakee. RDA. Restoring energy. Je kan dit vasthouden en dan kan je het choppen. Het zijn letterlijk gewoon rantsoenen. Wow man, je ziet ook je eigen voeten. Er is wel degelijk kwaliteit in deze game.
Cortez. She always thought we were making pets and not soldiers. Get rid of them. One more out! Fucking hell, dude. Die gasten zijn helemaal gek. Wat ik al zei, dit is echt zo'n game waarbij ik de mensheid ga haten, maat. Sliden? Woe! Oh, we gaan zulke goede stealth gameplay kunnen hebben. Het is zo zonde dat ik deze game niet meteen op launch speelde, maar ik had er gewoon geen tijd voor. Ik kwam er niet doorheen. Ik kwam niet eens door mijn series heen die ik al begonnen was. En die zijn nu echt afgerond. Oh, kijk hoe groot we zijn. Er zit zelfs zeg maar een delay in het springen omdat we zo groot zijn. What the fuck, man. Ik kijk echt naar een hele goed geoptimaliseerde Ubisoft game. Ja, dit is dus omdat het in de Snowdrop engine is. Van Massive. En Massive is een Ubisoft studio. Maar dan moet ik zeggen dat ik me echt mijn god niet kan herinneren wat de vorige Massive game was van Ubisoft. Want je ziet duidelijk een kwaliteitsverschil met andere games van Ubisoft die in de laatste jaren zijn uitgebracht. Het is ook zo goed geoptimaliseerd, ouwe. Bizar hoe je dat eigenlijk meteen kan voelen als je de game net speelt. One more made it. Over here. Are you alright? Soort van. Here, take this. A radio? Put it in your ear. It is tuned to our frequency. You've been busy? They were looking for you. They found me. You need to move. Now. Wait. What's your name? Sortle. One of the last of my clan. I am here, so you will not be the last of yours. Dat hij dan gewoon Dennis heet of zo. Go. What's your name? Dennis. Nee hoor, hij is zo lek. Can you hear me? I hear you. Those soldiers are everywhere. It's okay. Breathe. Look for a way out. Hier kunnen we in. Maar zijn hier dan toevallig dingen die we kunnen oppakken? Je hebt zoals een inzoomknop. Kijk hoe groot we zijn. Dat is zo wennen. En ook omdat hij zo groot is, navigeert hij zichzelf door die gangen dat hij dan af en toe een handje op de muur legt en zo. Dat is ook al super stylish. Want het is net of ik een game speel die niet van Ubisoft is. No offense naar Ubisoft. Ik hou van hun games, maar ze zijn nooit zo gepolished zoals deze. Wow. Can you hear me? Where is everyone else? Did they get out? I'm making sure they do. Are you safe? For now, I think. Let me worry about the others. Just keep moving. The fuck, ik krijg een beetje een Miles Morales vibe van zijn stem. De verkeerde kant gekozen. Oh, voor het eerst dat we stealth zijn. Stop staring at this stuff. You heard Harding. We need to find them. Wait, hear that? Ik heb dus mijn aim assist aanstaan nog. Dat zijn de standaard instellingen van de game. Ik vraag me een beetje af of ik die uit moet zetten. Yeah, that'll work. I'm allergic to everything here. Auw. Ja, kijk, weet je wat zeg maar niet helpt met stealth? 3 meter hoog zijn en blauw. I could have shipped out to anywhere on Earth, but no. I chose Pandora. That was odd. Heads up! That was weird. That was close. Oh,
What the fuck, waar zijn we? Oh shit, kijk ze nou. Shoot to kill? Fuck man. Door to the gym is locked. I'll try to find a way through. Stay watchful. Snappen jullie wat ik bedoel? Dat het lijkt op de stem van Miles Morales? Moeten we hier gewoon doorheen beuken misschien? Dat begin ik me wel een beetje af te vragen. We kunnen ook nog niet vechten, hè? Ik krijg een beetje het gevoel dat ik gewoon dit moet doen. I don't care. Kan je ook steentjes gooien in deze keer? Taking fire! Get away from me! Okay, I'm out of the gym. Good. Now get to the... Stop that! Fuck. Wauw, je ziet nu al de begroeiing en de kleurtjes. Dit is het begin pas. Ik heb nog amper resources kunnen vinden of dingen kunnen oppakken. How long were we asleep? Ik denk wel effies hoor. We kwamen echt uit zo'n cryopod ofzo. Can you hear me? Oh, doeg. Beuk in je organen. Gotcha. What'd you catch, Harding? You don't gotta worry about this one. It hasn't got anywhere near the fight its sister did. Murderer. Well, look where it got her. Such a shame. They could have been of use once. But now there are no Navi ambassadors. Only Navi obstacles. Long! Okay, maar wie was dat? Wie hielp mij? Oh, hij schreeuwde run! Sotlek, are you okay? Oh, Sotlek. That was way too close. Sotlek! Oh nee, die is straks dood. Oh. Ik krijg een beetje het gevoel dat deze game... ...gaat een beetje doen wat Crysis ooit deed op de PlayStation 3. Oh, wauw, hé. Gaat dit het moment zijn? Ik denk het wel. Dan gaan we, jongens. Oh, wat een fallout moment. Ik krijg er gewoon kippenvel van. Holy shit, maat. What the fuck? Is deze game? Hello? Maybe the others followed the water. Holy shit. Kingler Forest.
Dit is toch gewoon... Dit was vroeger een benchmark voor PC's. En nu runnen consoles het. Like it's nothing. Hoe dan? What the fuck? Deze game moet prijzen winnen voor hoe mooi de wereld is, man. Ik sta hier echt versteld van. Deze engine is echt de perfecte engine voor een Avatar game. Omdat die wereld Pandora is zo lijp. Ik heb wel het idee dat er motion blur of iets aanstaat. Iets blurred. Ik niet heel fijn. Hier, dat heb ook weer een effect op je. Ik hoor allemaal beestjes. Waar kijk ik naar, ouwe? Heel vet, hè, om Pandora op deze manier te ontdekken. We gaan dus hierheen. Er staat een waypoint boven in het scherm. 598 meter. Ik zit een beetje te zoeken naar een knop waarmee we kunnen scannen of iets dergelijks. L2, R2, nee. Je kan wel zo kijken. More RDA. What happened? Okay, follow the trail of the RDA wreckage, look for RDA fueling station northeast. Ik zie wel een minigun. We moeten dus inderdaad de wrakstukken volgen. Wat zie ik daar? Een lieve beest! Heel sick hoor, kijk maar uit. Je hebt dus precies nu, ik heb dus mijn game ingesteld op exploration, bewust. Zodat er dus dingen worden omschreven als kijk voor bla bla bla, northeast of bla bla bla. Dat deden we ook in Assassin's Creed Odyssey, dat deden we ook in Origins en nu dus ook in Avatar. We moeten simpelweg daar zijn. Of bekeek ik de map verkeerd? Nee, we moeten wel daar zijn. Alleen ik denk dat hier de story heen wil. En hier is het gewoon een paars ding. Simpelweg. We zijn er wel bovenop zo. Nou, jullie gaan deze game zo mooi vinden op YouTube. Volledig uitgerenderd in 4K. Het is dan wel geen native 4K resolutie. Dat zie je echt wel op bepaalde momenten. Maar het oog ziet dat niet eens per se, al helemaal niet op YouTube. Ik vind het belangrijkst dat dit avontuur zich in 60 fps afspeelt. Terwijl we alsnog zulke mooie visuals behouden. Kijk, fueling station. Nee, we kunnen niet scannen ofzo. Dat ben ik toch al gewend van Ubisoft games. Ah, daar is hij. Sotlek! Want dat maakt het scannen van zo'n grote wereld wel heel lastig. Of in ieder geval het verkennen van zo'n open wereld. Now you see what they kept you from. Your true home. You saved me. Ah! You can't keep fighting. I will help you this time. You will need arrows. Wood in the underbrush is pliable. You will find it. Simply focus your senses. My senses? They taught you to be human, but you are Na'vi. See the forest as I do. You see, this is your home. Kijk. It will speak to you, if you let it. Let your senses guide you. Kijk, dit is dus precies wat ik bedoelde.
waarvan ik dacht van waarom missen we die optie, je moet toch zo'n wereld kunnen scannen. En dat kunnen we ook, want ik zie meteen hier een kist die we kunnen oppakken. Die ligt ook op. Oké, we moeten simpelweg hout verzamelen. En ik denk dat dat dan vanaf hier is. Oh, je kijkt over superveel kistjes heen, maat. Ik zag daar ook iets. Hier, is dit het? Oké, I got it. Ja, oké. We maken dus pijlen die zo scherp zijn, zegt hij, dat we dwars door metaal van de mensheid heen kunnen. Nou ja, zij lopen hier natuurlijk allemaal met armor en fucking halve Transformers. Oh man, wat een game. Dit is sick. Hier gaan we wel veel zo zien rondlopen op zoek naar dit soort shit. Hey, wat is dit dan? Secured container. Oh, er zitten firearms in. Without RDA access, it can only be opened by hacking the security system. Nou, laten we dat nog net niet hebben vrijgespeeld, dus laten we maar gewoon teruggaan. Hey. En zo heb je ook informatie over alle planten. What the flip, oh. Deze game. Onze dingen, hunter guides staan erin, we hebben een quest overzicht, simpelweg deze, Pandora, we hebben een journal waar je dingen kan lezen over bepaalde characters en bogen, gear, ammo type, simpelweg info over het spel. Dit is onze character die dus nu deze nieuwe boog heeft. Deze boog is equipped, dus kunnen later mods op. Verder hebben we nog niks, ik zie zelfs dat we de cosmetics op kunnen zetten. Je gaat erheen en dan ga je hierheen. Dat hebben we nog niet vrijgespeeld, maar dat komt later, denk ik. Top. Shirtje. Ziet er ook niet uit. Cosmetics. Kan ik het shirtje niet gewoon uittrekken? Nee. Handen. Broekie. Zo pak je ook allemaal nieuwe gear. Lijpen hoor. Voetjes. Questoverzicht. En de map. Ik vraag me af hoe hoog we nou precies kunnen springen. Ik ga ook lekker veel hout meenemen, man. Nu we er toch zijn. Ik zag hier namelijk iets. Kijk, die. En een beestje. Een beestje? Nou, er zal maar zo'n insect hier leven, joh. Holy fuck, wat is dit? Best quality in de regen. En in de nacht geeft hij ook nog eens meer zeldzame planten af. Of bladeren, of whatever. Ja, zie je? In de nacht, quality is fine. In de nacht geeft hij betere blaadjes. En in de regen. Man, man, man. Ik ben nu al shook gewoon. Flabbergasted. Over hoe goed deze game nu al oogt. Ubisoft. Arme man gaat echt hartstikke dood. You are ready. We should get out of here. Can you move? Doppelfeld.
I need a pot. From a Dapperfed plant. I'll find one. Don't worry. Near the shore. Whoa. They grow by water. Als ik het zo speel. Hoppa. Sprongetje. Cancel shot. Richten. Het voelt tot nu toe vrij lekker. Ik denk wel als ik zo hieraan wen, dat ik goed kan spelen, dat misschien auto-aim off kan of aim assist, want dat vind ik toch niet zo heel fijn. Oké, open your map. Nou, dat hebben we natuurlijk al gedaan, die waypoint marker. We moeten denk ik daarheen. Laten we dat al nou net hebben gedaan. Wat zegt de Hunter's Guide? We hebben hier info over. Dat is een nieuwe plant. Kijk, het is een plant waarmee we kunnen healen. We zouden hem kunnen pinnen. Ik weet alleen niet waarop we hem pinnen. Ik hoor dus wel nu al een helikopter. Dat vind ik een beetje een eng idee. Kijk, die hebben we uiteindelijk nodig. We hebben een hacker, een scanner nodig, zoiets, dat bedoel ik. Om te kunnen hacken. We moeten dus nu richting het water. Om daar die nieuwe healing plant te vinden. Oh, what the fuck is dit? Hey, Ubisoft Challenge. Kijk, ingredients fine, top. Wat is het wat ik hier zie? Ah, gewoon, het is een geurspoor. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Holy shit, deze game, man. Wow. Oké, en dan kun je hiermee naar beneden. Er zijn ook hele sporen in de boom, joh. Hey. Nice. Jotun egg. Kijk, daar zijn ze. Healing planten. Fishes. Fishing spot, dus dat kunnen we uiteindelijk ook gaan doen. Wat een prachtige game, zeg. Soldiers. Waar zijn soldiers? Oké. Soldier level 1. Easy. Doeg. Oké, jongens. Ik denk dat ik de gameplay wel door heb. En we zijn er net. Sotlek, I got the top of it. On my way back, there were more soldiers. Healing pouch is nu al vol. Aha, kijk. Je kan pijltje naar links klikken om te quick healen. En ik denk ook zomaar dat hij hier nu bij staat. Oh, dit kunnen we ook eten. Wat een flip. Vlees kunnen we eten, maar het lijkt me handig dat we dat toch eerst bakken of braden of ermee koken of weet ik veel wat. Wat hoor ik? Wow! Wat hoor ik, zeg ik nog? What the fuck is dit? Aha, crafting recipes. Het doet me een beetje denken aan de Horizon
Forbidden West vibe. Kijk, hide weak spots and armor. Dus dat zijn inderdaad hele grote beschermpunten. Ze dus moeten inderdaad in zijn nek schieten, denk ik, dan met een pijl. Als we erop zouden jagen. Gaan we natuurlijk niet doen. We moeten nu terug naar ons grote vriend die daar gewond ligt te zijn. Dit doe ik uiteindelijk ook allemaal voor trophies hoor. Alles inspecten, alles bekijken, de hunter guides kijken. Noem het maar. Maar wat raakte ik die gasten hard, joh. Even kijken of ik hun lijk ook zie liggen. Of dat gewoon is weggespan. Ik kan er niks mee, hè. Nee. Nou, ik denk dat ik net mazzel heb gehad met waar ik dat beest raakte. Want nu heb ik geen one-hit kills op, zo. Oh, hier is er eentje. Ik kan niks met die gasten, hè. Nee, ze zijn hartstikke dood. Laten we terug gaan, jongens. Wow, what the flip? No! He won't let them take him alive. De Hunter's Guide voor de machines. Ze hebben natuurlijk wel weak spots. En dat is waarschijnlijk aan de achterkant. Ja, daar moet ik ze volop raken. En dan zie ik daarachter ook nog mannetjes. Nou, hup, ga stilstaan. Klaar al. Contact, weapons free. Doeg. You learn fast. Zeg dat wel. Niet de eerste Ubisoft game die ik speel. Kunnen we hier nog wat van craften? Ja, we hebben hem al geïnspect. Ik kan niks looten. Nee. And this is how we heal. You have no song cord. We had my mother's, but they stole it. We must change that. Wait! What should I do now? Do? You must discover your own way, Sarantu. And until then, join the resistance. But hear me. Those humans have the same enemy, but we're not the same. No, no, no. They are too close. Go. I'll meet you at base camp by the waterfall. I meet you at base camp, zei hij. Highly poisonous roots. We kunnen hier ook verder niks mee, zie je dat? Dus het is wel gewoon allemaal begroeiing die ze in de game hebben gestopt. Ik vind het wel heel vet, hè. We hebben verder ook nog geen één trophy.
Plunk, plunk. Die zijn ook vet. Hier, dan komen ze de grond eruit waarschijnlijk. Jop. Er is geen additional info. Het is gewoon dat ze in plompen, zeg maar, als je in de buurt komt hier. Super cool. Kunnen we zwemmen? Ik denk het wel, toch? Wauw, man, deze wereld is zo mooi om te gaan verkennen, jongens. Nou, we hebben eten. Ik weet alleen niet of je dat gewoon zomaar moet eten. Ah, oké. Okay. Je moet ermee koken om het effect vrij te spelen. Zie je dat? Ja, wat ik wel heel vet vind aan deze manier van de game verkennen, is dat niets echt wordt aangegeven. Je zet hem gewoon op exploration en dan wordt er aangegeven voor quest overzicht. Hey, de combat strength wordt uitgelegd. We zijn nu level 1 combat strength. Kun je nagaan. Player stats, het is echt nog vrij matig. We moeten dus flink gaan levelen, jongens. En dan zie je hier bij de quest dat we bovenop de waterval de headquarters kunnen vinden. Nou, dat is dus daar. Dus we kunnen ervoor kiezen om helemaal rechts om de waterval op te gaan. Of we kunnen ervoor kiezen zo links via die bomen daar langs de markering die ik al heb geplaatst naar dit punt te gaan. Exploration gaat echt wel heel erg vet, maar ook echt wel heel erg lastig zijn in dit spel, denk ik. Moet ze hier omhoog klimmen of zo? Ik zie niet hoe de fuck ik daar kom, hè. Is helemaal een muur gemaakt hoe we omhoog kunnen klimmen. Dus je kan niet zomaar via elke wijze. Worden we aangevallen? Waar is hij? Zo, we werden gewoon even aangevallen hier. Wat was dit? Ja, wow, superior. Dit was een viperwolf, bro. Kijk hem even. Kijk hem even eng zijn. Vol in zijn strottenhals schieten, joh. Hoppakee. En daar is hij. Oké, okay, hij peert hem. Hij is doodsbang, joh. Hij is doodsbang. Oké, okay, we gaan omhoog parcouren, jongens. Naar mijn markering toe. Hey, wat hebben we hier? Omhoog parcouren, naar de markering toe. Stukje story en dan eindigen we de aflevering. De eerste aflevering van Avatar. Met een prachtig stuk mooi verhaal inleiding. The waterfall. Resistance base must be above it. Kijk. Pak. Nee, niks erin. Mooi verhaal inleiding. Stukje extra exploration. Wat is daar? Dat is een geurspoor. Oké, okay. Hier is verder niks. Laten we omhoog gaan. Je moet het vasthouden. Oké, okay, oké. Okay. Ja, daar moeten we ergens heen.
En daarachter zit mijn markering. Je komt daar echt niet zomaar omhoog. Ik heb daar dus al langs die muur gerend, hè? Langs die rotsmuur. Ik kom er echt niet zomaar omhoog. Goed, je moet rondkijken voor dat soort kistjes. What the fuck is dit? Lift finds. Dan moet je er eerst op schieten. Oké. Fucking grappig. Fucking grappig om heel deze wereld in kaart te brengen en alles te verkennen. Flora en fauna is alleen al prachtig in het spel. En alles scannen, hè? Alles scannen en bekijken. Dat levert dus uiteindelijk een trofee op, heb ik gezien. Zowel diersoorten als plantensoorten. Dus flora en fauna. Wow. Oké. We moeten een charge to jump doen, denk ik. Hoppakee. Wauw. Waar zijn we dan? Is er ook nieuwe? Spiny Whip. Sommigen doen ook verder helemaal niks, hè? Zie je? Dus ook als je dit doet, werkt niet. Je kan er ook verder niks mee. Het is gewoon flora en fauna. Punt. Dat is wel cool. Oké, we zijn bij een soort van base camp. Ik denk wel dat als je soms snel erheen klikt, dat er dan nog genoeg dingen oplicht. Ook in de verte. Ja, dat is ideaal. En F, hè, want ik zie hier doeken. Ik zie een oude radio relay. Ik zie toch ook daarboven paddenstoelen, waardoor we de bomen in kunnen klimmen. Ik zie daar onze main objective. En ik zie hier, als we de map erbij pakken, dat we dus langs moeten en dan komen we bij de waypoint. Hey, hier zie ik een groene markering. Wat is dit? Dat is gewoon deze plant. Ja, die health pouch die moet ik heel snel gaan upgraden, jongens. Ik kan nu maar 2 dingen bijdragen. What the fuck? Such a small human, baby. Wat staat hij hier nou gewoon? Dit is toch letterlijk de guy waarvoor wij vluchten? Blauw pakkie, wit masker. Huh? Nee, dat zou raar zijn. Soundproof Priya. Sorry
filter got stuck. Jin thinks he's got it figured out now. Oh my gosh, another one. I am so glad you're here since, you know, there's so few of you left. Oh God, I'm so sorry. Welcome to Resistance HQ. Right. Sorry. Oh well, Nati Kamiye. What? Wow, ze heeft net een nieuwe tattoo op de arm. It's a miracle I clean up. I wonder if other clients heard about what happened to Mercer. There you are. Over here. Ja, ik kan hier waarschijnlijk genoeg doen. That went well. They like you. Everything's fine. Just breathe it out. Jongens. Jullie zijn toppers. De game is een topper. Ik ga hier me toch een prachtige serie van maken, joh. Dat zeg je u tegen. Dankjewel voor het kijken naar mijn aflevering 1. Van Avatar Frontiers of Pandora. Ik ga het de volgende keer gewoon lekker Avatar noemen, anders moeten we steeds die hele naam uitspreken. Dit was aflevering 1. Ik heb er nu al onwijs van genoten. Dit was de introductie tot deze serie. En ja, hopelijk, lieve schatten, zijn jullie de volgende aflevering weer bij, waar we dit prachtige avontuur gaan vervolgen. Tot de volgende, guys. Peace. We can extend the Navi area for more visitors.